Ik zit weer in de Fiat. Het is nu denk ik 2 weken later of zo. En ik ga hem weer starten. Kijken of de accu het nog doet en zo. Kijken. Nou, de accu doet het. Dat wou ik eigenlijk vooral weten. Hoeft voor mij nog niet eens te starten. Dat doe ik morgen wel. Oké, dat doe ik morgen. Vandaag lijkt hij weer paars. Dan gore sticker erop. Nou, hij staat er nog net zo bij als ik hem heb achtergelaten. En ik ga even een rondje rijden. Kijken of alles goed is. Hoe groot is de lekkage onder de auto? Nou, valt er mee. Kijken of hij nog water heeft. Ja, ook prima. Olie. Ja, er mag wel iets bij. Volgens mij heb ik dat ook liggen. Niet knoeien. Met één hand. Oh, ik wou zeggen met één hand filmen. En één hand gieten is ook wel lastig. Het ziet er goed uit. Nou joh. Ik durf wel een rondje te rijden. Veel zin in. Of 2. Ik weet niet eens meer. 2. Ja. Pompen. Beetje de benzine oppompen na zo'n lange tijd. Ik draai het contact om. En dat doe ik even nog een keer. Dat even de oliepomp, nee, de benzinepomp volloopt. Oké, niet bij de eerste keer. Pompen. Ook de sleutel een paar keer omdraaien helpt om de benzinepomp te laten pompen. Maar ik weet niet of het ook bij deze Fiat is. Maar doe het toch maar. Ja. Zie? Superleuk! Oh, zat het even, maak je even zorgen. Wow, gaat hij wel starten? Hij mag afslaan. Beetje pompen. Net als een oude Amerikaan. Kom op. Ja hoor. Beetje warm lopen. Een dikke rookpluim achter uit de uitlaat. Niks aan de hand. Je moest niet denken dat er wat aan de hand was hoor. Ik ga even een stukje rijden. Want dan kan ook de accu even opladen. Er zit nog wel benzine in. Oh, ik gebruik voor het eerst de achterruitenwisser. Die doet het gewoon. Die spiegel, ja, die zit echt niet goed. Wat leuk hè, dat hij gewoon starten doet. Oh man. Zo'n mooi autootje gefixt. Dan gaan we, lift off. Het geluid van deze auto is echt ongelooflijk. Oh. Obstructie.
politie achter mij. Ik weet zeker dat ik gestopt ga worden. Kijk dus naar mijn warmtemeter. Altijd als hij rond de 90 gaat, denk ik, hoor ik de ventilator? En nu is hij net aangesprongen. En dat is dan zo fijn. Dat je fix werkt. Nou, hij ruikt ook prima. Geen benzinelek of zo. Die hebben we al verholpen. Die pedalen zitten ook zo dicht op elkaar. Zo geparkeerd, autootje uit. Leuk hoor. Potverdikke me. Waar druppelt hij nou uit dan? Hij loopt ook helemaal leeg. Het is niet daar bovenuit. Daan AWB. Daan WB. Is dit dan samen 8x8? Met nog 2 assen. Man oh man hé. Hier. Hij lekt zelfs door de aanhanger heen. Nou, het is nu voornamelijk water hoor. Het is bijna geen milieuvervuiling meer. Iemand heeft mijn knipperlichtglaasje eraf gebroken. Waarschijnlijk omdat ik een beetje ruim geparkeerd stond. Ik heb een nieuwe. En ik heb van Daan en Christina heb ik een hele mooie nieuwe tang gekregen voor mijn verjaardag. Ga ik nu pakken.